kokosmelk zoeken in de supermarkt. Pardon, werk je hier? Ja, dat klopt. Kan ik je helpen? Ik zoek iets, maar ik kan het niet vinden. Geen probleem. Wat zoek je? Kokosmelk. Ik zoek al een kwartier. Kokosmelk is soms lastig te vinden. Ik keek bij de zuivelafdeling. Dat is een veelgemaakte fout. Het staat daar niet. Waar staat het dan? Bij de internationale producten. Internationale producten? Echt? Ja, gangpad 9. Bij de Aziatische producten. Dat had ik nooit geraden. Zal ik je erheen brengen? Ja, graag. Deze winkel is zo groot. Klopt. Veel klanten raken de weg kwijt. Ik ben er vandaag ook eentje. Hier is het. Gangpad 9. Wauw, er zijn zoveel soorten. Waarvoor heb je het nodig? Ik maak vanavond Thaise curry. Dan wil je de volle versie. Volle versie? Wat is het verschil? Vol is romiger, beter voor curry's. Welke is de volle versie? Deze, in het groene blik. En de lichte versie? Die is dunner, beter voor smoothies. Ik snap het. Ik neem het groene blik. Goede keuze. Hoeveel heb je nodig? 2 blikken, denk ik. Er is een aanbieding. 3 halen, 1 gratis. Echt? Dan neem ik er 4. Slim ingekocht. Heb je ook curry? Ja, vlak naast de kokosmelk. Rode of groene curry? Allebei staan hier. Rood is pittiger. Ik hou van pittig eten. Ik neem rood. Uitstekend. Nog iets anders? Ja, waar is de rijst? Rijst staat in gangpad 7 naast de pasta. Gangpad 7. Dat vind ik zelf wel. Het staat duidelijk aangegeven. Dank je wel voor je hulp. Graag gedaan. Geniet van je curry. Dat ga ik doen. Je bent heel behulpzaam geweest. Dat is mijn werk. Fijne dag nog. Jij ook. Dag. Dag. Prijsverschil bij de kassa. Pardon, ik denk dat er een prijsfout is. Oh, laat me u helpen. Wat is het probleem? Deze pasta staat voor €2,99 op het schap. Oké. Wat rekende de kassa aan? Op de bon staat €4,99. Dat is een groot verschil. Laat me even kijken. Ik zag het toen ik mijn tassen inpakte. Goed dat u terugkwam. Ik heb de bon hier. Dank u. En om welke pasta gaat het? Dit merk. Spaghetti 500 gram. Laat me het schap controleren. Ik kan u precies laten zien waar ik het pakte. Dat zou helpen. Laten we samen gaan. Het stond hier. Ziet u het prijskaartje? U heeft gelijk. Er staat 2,99. Dus de kassa klopt niet. Het lijkt erop dat het systeem niet is bijgewerkt. Gebeurt dit vaak? Soms als prijzen veranderen. Wat gebeurt er nu? We betalen nu het verschil terug. Dat is €2. Eigenlijk hebben we een beleid. Wat voor beleid? Als wij de verkeerde prijs rekenen, krijgt u het product gratis. Gratis? Echt waar? Ja, dat is onze prijsgarantie. Dat is geweldig. We nemen prijzen serieus. Dus ik krijg €4,99 terug. Klopt. Ik verwerk de terugbetaling nu. Dank u wel. Ik ben blij dat u uw bon controleert. Ik doe dat normaal nooit.
Veel mensen niet, maar fouten gebeuren. Ik ga het voortaan altijd doen. Hier is uw terugbetaling van €4,99. Contant of terug op mijn kaart? Hoe heeft u betaald? Met creditcard. Dan zet ik het terug op uw kaart. Perfect. Wanneer verschijnt het? Binnen 2 tot 3 werkdagen. Fijn. Dank u voor het oplossen hiervan. Dank u voor het melden. We passen het systeem aan. Graag gedaan. Dag. Excuses voor het ongemak. Dag. Kaasproeverij in de winkel. Hoi, wil je wat kaas proeven? Oh, ja graag. Ik hou van kaas. Leuk. We hebben vandaag verschillende monsters. Wat hebben jullie allemaal? Cheddar, brie, gouda en blauwe kaas. Laat me eerst de cheddar proberen. Pittige of milde cheddar. Wat is het verschil? Pittig heeft een sterkere, scherpere smaak. Ik probeer de pittige. Alsjeblieft. Deze is 12 maanden gerijpt. Dat is echt lekker. Hij heeft een lekkere biete. Toch? Ja, ik hou van de smaak. Wil je de brie ook proberen? Is dit de brie? Ja, heel romig van binnen. Ik heb hem nog nooit geprobeerd. De korst is trouwens ook eetbaar. Eet je het witte deel buitenop? Ja, het hoort bij de kaas. Interessant. Laat me proeven. Wat vind je ervan? Zo romig. Heel anders. Brie is lekker met crackers en fruit. Dat kan ik me voorstellen. Probeer nu de gouda. Ik heb gouda wel eens in de winkel gezien. Ja, uit Nederland. Hij ziet er oranje uit. Hij heeft een lichtzoete, nootachtige smaak. Wauw, je hebt gelijk. Hij is zoet. Gouda is heel veelzijdig. Waar gebruik je hem voor? Broodjes, snacken of smelten. Hij wordt mijn favoriet. Laatste. Blauwe kaas. Daar ben ik nerveus voor. Hij is sterk. Niet voor iedereen. Waarom is hij blauw? Hij rijpt met speciale schimmel. Schimmel? Is dat veilig? Ja, de schimmel is eetbaar en zorgt voor de smaak. Oké, ik probeer een klein stukje. Wees voorbereid. Het is intens. Oh, dat is echt sterk. Te veel voor jou? Een beetje, maar wel interessant. Blauwe kaas is perfect in salades. Ik denk dat ik de gouda het liefst heb. Dat is onze bestseller. Ik neem een stuk gouda en cheddar mee. Uitstekende keuzes. Dank je voor de uitleg. Kaasproeven is mijn favoriete deel van dit werk. Verlopen product melden. Pardon, ik heb iets zorgwekkends gevonden. Ja? Wat is er mis? Deze yoghurt is verlopen. Verlopen? Laat me kijken. De datum zegt 10 april. En vandaag is het 15 april. U heeft gelijk. Ik had hem bijna in mijn wagentje gedaan. Dank u dat u het meldt. Er kunnen er meer zijn. Ik controleer nu meteen het hele schap. Ik vond er hier nog 2. Oh nee, mijn excuses hiervoor. Hoe gebeurt dit? Soms worden producten naar achteren geschoven en niemand controleert ze. We controleren regelmatig, maar we hebben deze gemist. Het is gevaarlijk voor klanten. Ik ben het helemaal met u eens. Het spijt me zeer. Wat gebeurt er met verlopen producten? We verwijderen ze en gooien ze weg. Verkoopt u ze niet goedkoper? Nooit.
Voedselveiligheid is onze prioriteit. Fijn om te weten. Wilt u een verse yoghurt? Ja, maar ik wil eerst de datum controleren. Natuurlijk. Laat me een verse voor u zoeken. Deze verloopt over 2 weken. Veel beter. Neem hem gratis mee. Gratis? Dat is niet nodig. Ik sta erop voor het ongemak. Nou, dank u wel. Dank u voor het melden van het probleem. Het is belangrijk. Iemand kan ziek worden. Precies. Klanten zoals u helpen ons. Moet ik ook andere schappen controleren? We doen vandaag een volledige controle. Goed, dat stel ik op prijs. Kan ik nog iets anders voor u doen? Nee, dat is alles. Nogmaals excuses hiervoor. Vergissingen gebeuren. U heeft het goed opgelost. Dank u voor uw begrip. Wilt u dat ik u naar de kassa begeleid? Ja, graag. Dan kan ik verder winkelen. Deze kant op, alstublieft. Dank u wel voor alle moeite. Fijne dag nog. U ook. En bedankt nogmaals. Dag. Dag. Tas vergeten bij de kassa. Pardon, ik heb hier een tas laten liggen. Oh nee. Wanneer was je hier? Ongeveer een uur geleden. Bij welke kassa? Kassa 5, denk ik. Laat me het gevonden voorwerpen controleren. Dank je. Ik maak me zorgen. Hoe ziet je tas eruit? Het is een groene, herbruikbare tas. Wat zat erin? Brood, kaas en groenten. Laat me even kijken. Ik kan niet geloven dat ik hem vergat. Goed nieuws. Ik heb een groene tas gevonden. Oh, gelukkig. Is dit die van jou? Ja, dat is mijn tas. Kun je zeggen wat erin zit? Gewoon om zeker te zijn. Volkorenbrood, een stuk cheddar en tomaten, komkommer en sla. Dat klopt allemaal. Dank je wel. Je hebt geluk dat iemand hem inleverde. Wie heeft hem gevonden? De kassière bij kassa 5. Ze was zo aardig bij het afrekenen. Ze merkte dat je hem liet liggen. Ik moet haar bedanken. Ze heeft nu pauze, helaas. Kun je haar zeggen dat ik dank je wel zeg? Natuurlijk. Mensen zijn zo eerlijk. De meeste mensen zijn goed. Is het eten nog goed? We hebben het in onze koelkast gezet. Echt waar? Dat is geweldig. We wilden niet dat je eten zou bederven. Dat waardeer ik echt. Geen probleem. Ik zal voortaan beter opletten. Het overkomt iedereen wel eens. Ik was afgeleid door mijn telefoon. Telefoons laten ons dingen vergeten. Zo waar. Nogmaals bedankt. Let voortaan op waar je je tas neerzet. Dat is een goede tip. Dan overkomt dit je niet nog een keer. Precies. Ik zal het onthouden. Graag gedaan. Fijne dag nog. Jij ook. Deze winkel is geweldig. Kom snel terug. Inchecken in het hotel. Goedemiddag. Welkom bij Hotel Rivierzicht. Goedemiddag. Ik heb een reservering. Uitstekend. Mag ik uw naam? Ja, het is Jan Bakker. Momentje. B-A-K-K-E-R. Dat klopt. Ik heb uw reservering gevonden, meneer Bakker. Mooi. Is mijn kamer klaar? Ja, dat is zo. U boekte een standaardkamer voor 3 nachten. Ja, ik check zondag uit. Dat klopt. Mag ik uw legitimatie zien? Hier is mijn paspoort.
Dank u. Ik maak er even een kopie van. Natuurlijk. Heeft u een creditcard voor de borg? Ja, alstublieft. De borg is €100. We betalen het terug bij vertrek. Dat is prima. Uw kamer is 504 op de 5e verdieping. Heeft de kamer een mooi uitzicht? Ja, hij kijkt uit op de tuin. Dat klinkt heerlijk. Hier zijn uw 2 sleutelkaarten. 2 kaarten? Dat is handig. Voor het geval u er 1 kwijtraakt. Slim bedacht. Hoe laat is uitchecken? Uitchecken is om 11 uur. Kan ik zondag laten uitchecken? U kunt dat zaterdag vragen. We doen ons best. Dank u. Is het ontbijt inbegrepen? Ja, ontbijt zit bij uw boeking. Hoe laat wordt het geserveerd? Van 6:30 tot 10 uur in het restaurant beneden. Is er een fit? Ja, op de 2e verdieping. 24 uur open. Perfect. Ik sport graag 's ochtends. Het zwembad is ook op de 2e verdieping. Er is ook een zwembad. Uitstekend. Hier is een plattegrond van de faciliteiten. Heel handig. Dank u. Het wifi-wachtwoord staat op deze kaart. Is er ook roomservice beschikbaar? Ja, tot middernacht kunt u bestellen. Fijn om te weten. Het menu ligt op uw kamer. Dank u wel voor alles. Graag gedaan. Geniet van uw verblijf, meneer Bakker. Dat ga ik doen. Dag. Dag. Airco werkt niet. Receptie. Waarmee kan ik u helpen? Hallo, dit is kamer 307. Ja, mevrouw. Wat kan ik voor u doen? Ik heb een probleem met mijn kamer. Wat vervelend. Wat is er aan de hand? De airco werkt niet goed. Wat gebeurt er precies? Hij blaast lucht, maar het is niet koud. Heeft u de temperatuur aangepast? Ja, ik heb hem op het laagste gezet. Nog steeds warm. Mijn excuses voor het ongemak. De kamer is heel warm. Ik kan niet slapen. Ik begrijp het helemaal. Kan niemand het komen repareren? Ik stuur meteen iemand van onderhoud. Hoe lang gaat dat duren? Ongeveer 10 tot 15 minuten. Oké. Maar als ze het niet kunnen maken? Dan hebben we een andere optie voor u. Wat voor optie? We kunnen u naar een andere kamer verplaatsen. Hetzelfde type kamer? Eigenlijk kunnen we u gratis upgraden naar een deluxe kamer. Echt? Zonder extra kosten? Klopt. Gratis upgrade voor het ongemak. Dat is heel gul. Dank u wel. Laten we eerst onderhoud proberen. Natuurlijk. Ik wacht wel. Wilt u ondertussen een ventilator? Ja, dat zou fijn zijn. Ik stuur er meteen 1. Dank u. Wilt u ook koud water? Ja, graag. Ik laat iemand water en de ventilator brengen. Bedankt voor de snelle reactie. De onderhoudsmedewerker heet Peter. Hij is heel bekwaam. Ik hoop dat hij het kan maken. Als niet, is de deluxekamer 512. Ik wacht eerst op Peter. Ik bel u over 20 minuten terug. Perfect. Ik ben hier. Ik bel u zodra Peter is langs geweest. Dat zou ik fijn vinden. En mocht de deluxekamer nodig zijn? Dan hoor ik dat graag van u. Nogmaals excuses voor dit probleem. Het overkomt wel eens. Ik waardeer uw hulp. Fijne avond, mevrouw. Dank u. Dag. De excentrieke gast. Goedenavond. Welkom bij Hotel Maanlicht.
Gegroet. Ik ben de machtige. Aangenaam. Heeft u een reservering? Inderdaad. Ik boekte uw mooiste torenkamer. We hebben geen toren, meneer, maar laat me uw naam controleren. Alderik. Alderik. De tovenaar. Ik zie een reservering voor Alderik Smit. Dat is mijn niet-magische naam. U heeft een deluxe suite geboekt. Een prachtige kamer. Kijkt hij uit op de maan? Hij kijkt eigenlijk uit op de gracht. Niet ideaal voor maanmagie, maar de gracht heeft ook kracht. We hebben een kamer op het oosten. Wilt u die liever? Zie ik dan de zonsopgang? Ja, een prachtige zonsopgang. Zonsopgangen laden mijn krachten op. Ik neem hem. Kamer 7. Uitstekend nummer. Heel magisch. Toeval, maar goed. Ik heb enkele speciale verzoeken. Natuurlijk. Wat heeft u nodig? Eerst 7 paarse kaarsen. We hebben geen paarse kaarsen, meneer. Witte kaarsen zijn ook goed, maar precies 7. Ik zoek wat ik kan vinden. Ten tweede, een bad vol bubbels. We kunnen bubbelbad leveren. Dat is normaal. Uitstekend. Lavendelgeur, als het kan. Lavendel. Dat kan ik regelen. Ten derde, absolute stilte na middernacht. Uw kamer ligt op een rustige verdieping. Mijn spreuken vereisen concentratie. Ik begrijp het volledig. Kunt u ook de spiegels verwijderen? De spiegels verwijderen? Waarom? Ze verstoren mijn onzichtbaarheidsoefeningen. Ik kan ze niet verwijderen, maar ik kan ze bedekken met een zwarte doek. Dat volstaat. Nog iets anders, meneer tovenaar? Nog 1 ding. Ik wil ontbijt bij zonsopgang. Ons restaurant opent om 6:30. Hoe laat is de zonsopgang morgen? Ongeveer 6:15. Kunt u een uitzondering maken? Ik overleg met de keuken voor u. U bent zeer vriendelijk. Ik zal dit hotel zegenen. Dat is heel aardig van u. Hier is uw sleutelkaart. Een magische sleutel. Prachtig. Gewoon tikken op de deur als een toverstok. Dit hotel staat vanaf nu onder mijn bescherming. Dat waarderen we zeer. Fijne avond, meneer Alderik. Vaarwel. Rustige klacht in het restaurant. Pardon, heeft u een momentje? Natuurlijk. Waarmee kan ik helpen? Ik wilde iets zeggen over mijn bestelling. Ja, vertelt u het maar. Ik denk dat er een kleine vergissing is. Wat vervelend om te horen. Wat is het probleem? Ik bestelde de vegetarische pasta. Ja, dat herinner ik me. Ik denk dat hier kip in zit. Laat me even kijken. Ik kan het mis hebben, maar het lijkt op kip. U heeft gelijk. Mijn excuses daarvoor. Het is oké. Ik begrijp dat fouten gebeuren. Dank u dat u zo rustig blijft. Ik wilde het gewoon beleefd aangeven. Dat waardeer ik enorm. Ik wil geen problemen veroorzaken. U veroorzaakt helemaal geen problemen. Ik weet dat restaurants druk kunnen zijn. Vandaag was het extra druk. Dat verklaart het. Ik vervang dit gerecht meteen. Dank u. Dat zou ik fijn vinden. Het duurt ongeveer 10 minuten. Dat is helemaal prima. Mag ik u een drankje aanbieden terwijl u wacht? Heel aardig, maar niet nodig. Laat het ons alstublieft goed maken. Nou, in dat geval, dank u wel.
Nogmaals excuses voor de vergissing. Het is echt oké. Ik ben blij dat we rustig konden praten. Communicatie maakt alles makkelijker. Ja, dat klopt zeker. Uw nieuwe gerecht komt zo. Dank u voor de professionele afhandeling. En dank u voor uw begrip. Mag ik nog iets vragen? Natuurlijk, zegt u het maar. Zit er wel echt geen vlees meer in dit gerecht? Ik controleer het persoonlijk in de keuken. Dat stel ik zeer op prijs. Ik vraag de kok om het extra te bevestigen. Fijn. Ik ben namelijk vegetariër. Dat begrijp ik volledig. We zijn extra voorzichtig. Dank u wel daarvoor. Hier komt uw nieuwe pasta al aan. Dat rook ik al. Het ziet er perfect uit. Eet smakelijk. Ik kom zeker terug. Dat betekent veel voor ons. De vaste klant en de barista. Goedemorgen. Morgen. Je gebruikelijke bestelling? Ja, graag. Middelgrote zwarte koffie. Geen suiker, geen melk. Je kent me te goed. Dat gebeurt als je hier elke dag komt. Deze plek voelt al als een routine. Ik vind het fijn om bekende gezichten te zien. Het maakt de ochtend makkelijker. Koffie helpt ook. Zeker weten. Drukke dag vandaag? Heel druk. De hele middag vergaderingen. Dan heb je die cafeïne wel nodig. Absoluut. Dezelfde plek bij het raam? Natuurlijk. Dat is mijn plekje. Ik breng hem zo naar je toe. Dank je. Hoe was je weekend? Rustig. Ik bleef thuis en las een boek. Dat klinkt ontspannen. Dat was het ook. Ik had het nodig. Soms zijn rustige dagen het beste. Daar ben ik het mee eens. Hier is je koffie. Perfect. Zoals altijd. Ik doe mijn best. Daarom kom ik steeds terug. Fijn om dat te horen. Heb je vandaag ook een drukke dienst? Best druk. De ochtendspits is altijd chaotisch. Ik zie het. De rij bij de deur is lang. Iedereen wil koffie voor het werk. Verkoop je ook iets bij de koffie? Ja, verse croissants. Net gebakken. Doe er dan ook maar 1 bij. Goede keuze. Ze zijn nog warm. Perfect voor onderweg. Wil je hem ingepakt of hier opeten? Ingepakt. Graag. Ik moet snel weg. Alsjeblieft. En hier is je wisselgeld. Dank je wel. Veel succes met je vergaderingen vandaag. Dank je. Ik zal ze nodig hebben. Je klinkt zelfverzekerd genoeg. Dat hoop ik. Tot morgen. Dezelfde tijd? Zeker weten. Fijne dag nog. Jij ook. Dag. Toeval of lot? Ik denk dat we elkaar eerder ontmoet hebben. Ik denk het niet. Dit is mijn eerste keer hier. Dat is vreemd. Je ziet er heel bekend uit. Misschien heb ik gewoon gezicht. Of misschien is het geen vergissing. Wat bedoel je? Misschien is het het lot. Dat klinkt nogal dramatisch. Niet dramatisch. Gewoon interessant. Waar denk je dat we elkaar ontmoeten? Misschien in een boekwinkel. Of op een station. Ik breng inderdaad veel tijd door in boekwinkels. Zie je wel. Dat is iets. Maar veel mensen lezen boeken. Klopt. Toch voelt iets bekend. Misschien liepen we elkaar ergens voorbij. Of misschien was het de bedoeling dat we elkaar nu ontmoeten. Geloof je echt in het lot? Soms voelt het leven minder willekeurig zo. Ik geloof meestal in toeval. Wat is het verschil? Toeval is simpel.
Het lot voelt gepland. En misschien is het dat ook. Door wie dan? Weet ik niet. Het leven zelf. Dat is een interessante gedachte. Wacht je op iemand? Nee, ik kwam alleen. Ik ook. Dus deze ontmoeting is of een vergissing, of het lot. Of gewoon twee vreemden die praten. Soms beginnen belangrijke dingen zo. Je bent behoorlijk optimistisch. Ik probeer het te zijn. Nou, lot of niet, ik ben blij dat we praten. Ik ook. Hoe heet je eigenlijk? Dat vertel ik je pas als we elkaar weer zien. Oh, nu maak je het extra mysterieus. Dat is precies de bedoeling. Kom je hier vaker? Bijna elke week op deze tijd. Dan kom ik volgende week ook terug. Dat hoop ik echt. Misschien op dezelfde tijd. Wie weet. Dat zou heel toevallig zijn. Of gewoon het lot, zoals je zei. Precies wat ik dacht. Misschien zien we elkaar weer. En dan weten we het zeker. Appeltaart bakken. De appels zijn klaar. Ze ruiken heel vers. Ik plukte ze vanochtend. Dat maakt echt verschil. Zal ik ze nu schillen? Ja. En dun snijden. Zo. Perfect. Ik vind het leuk om met jou te bakken. Ik ook. Het is ontspannend. Wat is de volgende stap? Suiker en kaneel toevoegen. Hoeveel suiker? Niet te veel. Laat de appels stralen. Stralen. Dat vind ik een mooi idee. Nu voorzichtig mengen. De keuken ruikt geweldig. Appeltaart voelt altijd als thuis. Heeft je moeder je dit recept geleerd? Ja, ze maakte hem elke herfst. Tradities zijn belangrijk. Ze verbinden generaties. Het deeg is klaar. Leg het voorzichtig in de vorm. Zo? Ja, je doet het geweldig. Ik kan niet wachten om te proeven. Geduld maakt het beter. De oven in. Ja, nu wachten we. Hoe lang duurt het? Ongeveer een uur. Ik zet ondertussen thee. Goed idee. Moeten we ook slagroom maken? Ja, dat hoort er echt bij. Hoe klop je slagroom precies? Met een beetje suiker stevig kloppen. Met de hand of met een mixer? Met een mixer gaat veel sneller. Ik pak hem er meteen bij. Niet te lang kloppen, anders wordt het boter. Goed om te weten. Ruik je dat al? Ja, het ruikt naar kaneel en appel. Dat betekent dat hij bijna klaar is. Ik kijk even door het ovenraampje. Ziet hij er al goudbruin uit? Bijna. Nog een paar minuten. Perfect getimed dan. Dit wordt de beste taart ooit. Dat denk ik ook. Helpen met de oogst. Het veld ziet er klaar uit. Ja, de oogst is dit jaar perfect. De tarwe glinstert in de zon. We hadden geluk met het weer. Niet te veel regen. Ik ben blij dat ik vandaag kon helpen. Extra handen zijn altijd welkom tijdens de oogst. Het werk is zwaarder dan ik dacht. Boerenwerk is eerlijk werk. Het test je kracht. Mijn rug voelt het al. Je zult vannacht goed slapen. Dat geloof ik graag. Maar het voelt goed om zo te bewegen. Het is anders dan het stadsleven. Heel anders. Ik zit meestal achter een bureau. Hier werkt het lichaam met het land. En de lucht ruikt fris. Dat is het platteland. Aarde en graan. Dat heb ik niet in de stad. Daarom blijf ik hier. Ik geef nu de manden door. Dank je. Voorzichtig, ze zijn zwaar. Ik kan het aan.
Iedereen werkt zo hard. Zelfs de kinderen helpen mee. Het is een familietraditie, altijd geweest. Ik vind dat gevoel fijn. Gemeenschap is belangrijker dan machines. Al helpt de tractor wel. Ja, maar handen doen nog steeds het meeste. De zon gaat al onder. Het licht wordt goudkleurig op dit uur. Het maakt het veld eindeloos en vredig. Zelfs met al dat werk. Hard werken en rust kunnen samengaan. Dat had ik nooit zo bekeken. De oogst leert geduld en dankbaarheid. We zijn afhankelijk van het land. Ik ben trots dat ik deze manden draag. Dat mag je ook zijn. Je hoort er nu bij. Ik ben moe, maar gelukkig. Dat is de beste soort moe. Krijgen we straks nog iets te eten? Ja, we eten samen aan de lange tafel buiten. Dat klinkt perfect na al dit werk. Vers brood en soep van eigen groenten. Ik heb enorme honger gekregen. Dat heb je wel verdiend vandaag. Dank je dat ik mocht meehelpen. Je bent altijd welkom. Een avondvergadering op kantoor. Bedankt dat je vandaag langer bleef. Natuurlijk. Deze vergadering is belangrijk. Ik weet dat avonden niet ideaal zijn. Soms zijn rustige uren beter om na te denken. Dat klopt. Het kantoor voelt nu anders. Minder telefoons, minder druk. Laten we het voorstel nog 1 keer doornemen. Ik heb vanmiddag wat notities gemaakt. Goed, ik wil ze graag horen. Over het geheel is het plan sterk. Dat is fijn om te horen. Maar de tijdlijn is misschien te strak. Denk je dat we meer tijd nodig hebben? Ja, haasten kan fouten veroorzaken. Daar ben ik het mee eens. Kwaliteit is belangrijker. Precies. Onze klant hecht waarde aan zorgvuldig werk. Laten we het schema dan aanpassen. Ik werk vanavond het document bij. Dat waardeer ik. Teamwork maakt dit soort vergaderingen makkelijker. Klopt. Voel je je zeker over morgen? Meer dan vanochtend. Dat is vooruitgang. Bedankt voor je eerlijkheid vandaag. Open gesprekken zijn belangrijk. Zeker in zaken en in vertrouwen. Zullen we ook een korte samenvatting mailen? Ja, dat is een goed idee. Ik kan dat morgen vroeg doen. Perfect. Dan is iedereen op de hoogte. Moeten we ook de directeur informeren? Ja, stuur hem een kopie. Laten we morgenochtend de definitieve versie versturen. Afgesproken. Zullen we het hierbij laten voor vanavond? Ja, we hebben het verdiend. Wil je nog een laatste kopje koffie voor onderweg? Graag. Ik heb hem wel nodig na deze avond. Ik zet hem even. Dank je. Hoe laat ga jij naar huis? Zo meteen ook. Ik pak nog mijn tas. Zullen we samen naar het station lopen? Ja, gezellig. Dan bespreken we morgen nog kort. Goed idee. Dan zijn we allebei voorbereid. Perfect. Ik ben over 5 minuten klaar. Ik wacht bij de lift. Bedankt nogmaals voor je tijd vanavond. Altijd. Tot zo bij de lift. Een gelukkig foutje. Ik denk dat ik een fout heb gemaakt. Wat is er gebeurd? Ik stuurde de e-mail naar de verkeerde persoon. Dat is niet goed. Ik weet het. Ik voelde me verschrikkelijk. Heeft die persoon gereageerd? Ja, eigenlijk wel. En? Ze waren geïnteresseerd in het idee. Echt waar? Ja, ze vroegen om meer details. Dat is verrassend.
Ik had dat totaal niet verwacht. Soms openen fouten nieuwe deuren, denk ik. Dat klopt misschien wel. Wat ga je nu doen? Ik stuur een vervolgbericht. Goed idee. Deze fout zou ons kunnen helpen. Een gelukkig foutje dan. Ja, niet elke fout is slecht. Ze leren ons iets. Of ze leiden ons ergens nieuws naartoe. Precies. Ik voel me nu minder gestrest. Dat is goed. Ik heb geleerd om niet meteen in paniek te raken. Dat is een belangrijke les. Ik ga voortaan voorzichtiger zijn. En opener. Ook. Klopt. Wat ga je in het vervolgbericht zetten? Ik bedank ze voor hun interesse. Goed idee. En dan? Ik stel voor om deze week te bellen. Denk je dat ze ja zeggen? Geen idee, maar het is een kans. Kansen moet je grijpen. Ik hoop dat dit tot iets moois leidt. Dat hoop ik ook voor je. Bedankt dat je met me meedenkt. Graag gedaan. Daar zijn vrienden voor. Precies. Ik verstuur het bericht nu meteen. Succes ermee. Dank je. Ik hou je op de hoogte. Doe dat vooral. Ik ben benieuwd. Laten we kijken waar dit heen gaat. Ik ben hoopvol.